De grote meneer Cactus Show. De eerste ronde. De eerste ronde. En de kladden eigenlijk. Ik weet niet. Alles schoon. Alles keurig. Meneer Cactus is tevreden. Dat komt wel. Alles keurig. Meneer Cactus is tevreden. Applaus voor jezelf. Hey. Wow. Toen meneer Cactus zo klein was. Zo klein was. Had hij een opa die zo groot was? Zo bloot was. Groot was. Juist dan. En die opa vertelde zulke sterke verhalen. Zulke sterke verhalen. Ja. Dat waren verhalen met een spierbal. Een bierspal. Moet je horen. Moet je horen. Hoog in de bergen woont een draak. Ik weet niet. Dat weet opa Cactus wel, want daar was ze zelf bij. Hallo. En nou, wacht. Jij bent die draak. Draak? En jij bent een vuurspuwende draak. Een spugende draak. Nee, niet spugende. Een vuurspuwende draak. Dat gaat zo. Zie je? Dat is goed. En nou, die vuurspuwende draak, die zit in zijn hol. In een hol. En die vuurspuwende draak heeft vreselijke honger. En opeens ziet hij een lekkere vrouw. Ik weet niet. Nee, ben ik Cactus wel, want dat is mevrouw Stemband. Wie? Mevrouw Stemband! Mevrouw Stemband, u bent een lekkere vrouw. Waarom? Omdat kweet niet is namelijk een draak. Ja. En heeft vreselijke honger. Oh, daarom. Ja. Ik ben een lekkere vrouw, wat je noemt een lekker stuk. Zo. Maar ik voel me het allerlekkerst als ik mooie bloemen pluk. Pluk. Opa Cactus wandelt in de bergen en hij ziet opeens dat de lekkere vrouw, al bloemen plukkend, steeds dichter bij het hol van de hongerige draak komt. Ja. Oh jee. Pluk. Oh jee. Pluk. Oh jee. Stop, en dan is hier opa Cactus. Stop! Rare draak, je lijkt wel een aansteker. Huh? Ik pak een sigaar. Zo. Stukje er vanaf. Als je toch vuur geeft, draak, geef mij eens een vuurtje voor mijn sigaar. Heerlijk sigaartje, zeg. Wil je ook even proeven? Komt-ie. Hoppa. Zo. De draak heeft nu de sigaar in zijn bek. Maar wat de draak namelijk niet weet is... Bam! Dat het een atoomklapsigaar was. En de draak ligt in 1000 stukjes dood op de grond. En de lekkere vrouw is voor opa Cactus. En de draak is de sigaar. Dank u wel, opa Cactus. Is dit de verhaal met de spierbal? Ja! De tweede ronde. De tweede ronde. De tweede ronde is... Nee, niet. Even de Cactus wel. De tweede ronde is... Gesprek. Ei, en ei, welk ei. Bijzonder kind hebben we daarvoor uitgenodigd? Daar hebben wij voor uitgenodigd. Andor de Marteau. Andor gaat iedere dag met een taxi naar een speciale school. Speciale school. Ik wil een keihard applaus voor Andor! Hey, ik moest vroeger altijd op de fiets naar school. Ja. En waarom mag jij met een taxi? Omdat ik zit helemaal in Bussum op school. Dat is een heel eind. Bussum. Ja, zie je vlakbij hoor. Ja. Wat is die speciale school waar je op zit? Blindeninstituut. Het Blindeninstituut? Ja. Kan jij veel zien? Nou, gaat. Gaat. Je kan wel iets zien, hè?
Ja. Want toen hij namelijk hier kwam, toen zei hij meteen al, kijk, die lichten zijn aan en die lichten gaan uit. En hij had ook de camera's in de gaten, hè? De cameralichtjes. Ja. De rode lampjes. De rode lampjes, ja. Daar worden de stieren zo gek van. Daar worden de stieren... Ja. Ja, als we hier een stier hadden, hadden we geen camera's hier. Nee, dan waren de camera's al verdwenen. Die waren die camera's. Die begonnen allemaal te liepen buiten. Die cameramensen met die camera's op hun rug. Ja. Hé, hey, als je nou opstaat, hè? Ja. Hoe is nou zo'n dag voor jou? Want je ziet bijna niets. Ja. Je staat op. Hoe begint nou zo'n dag? Dan word ik wel moe. Ik word altijd hetzelfde wakker. Ja? En dan kijk ik naar het raam en dan zie ik het is licht. En dan denk ik soms van de dag van morgen weer. Ja. En dan is het 7 uur. En dan denk ik, loop ik snel door naar het klokje op de gastel. Ja, hoe weet je dan hoe laat het is? Dan kijk ik daarop. Je kan het zien? Ja, het is een digitaal klokje. Oh, het grote dus, oh dat geeft lichtje. Ja. Heb jij een polshorloge? Die kan je niet gebruiken, hè, omdat je dat niet ziet. Jij weet dus nou niet hoe laat het is. Ja. Grapjas, dat weet ik wel. Oh ja? Laat zien. Hé, wat doe je? Oh, je doet hem... Open. Oh, hij doet hem open. Kijk eens. En nou is het... even kijken. Vijf over drie. Vijf over drie. Moet je kijken, zie je dat? Heeft hij dat klokje, doet hij open, wat goed. Sommige mensen zeggen ook wel, hey, maak je het klokje nou kapot? Ja. Ja, dat zeggen sommige mensen. Blijf van dat klokje af. Ja. Nee, ze zeggen wel, wat is dit? Een brailleboek. Een brailleboek. Wat is, laat het eens open. Oh, we moeten even een dubbel gebrailleerde bladzijde. Ja, doe eens open, hè? Nou, kunnen jullie dit lezen? Nee. Nee. Nou, hij wel. Dat is wel. Hoe lees je daar nou mee? Met de vingers. Met je vingers. Kan je de eerste regel dan even voor me lezen? Ik even het niet omdraaien. Lees de eerste regel eens. Wat staat die nou? Meneer Cactus is lief, staat er. Nee. Hier staat het handhoofdboek van de puttenflit. Misschien kunnen jullie dat allemaal wel. Ja. 2 uur later kwam Pluk thuis. Pluk thuis. Goh, dat vind ik heel goed, zeg ik. Hey, wat is dit? Dit is een stok. Dit is een stok. Ja, waarom heb jij een stok nodig? Wie moet je er slaan? Oh. Ik hoef niemand te slaan. Maar wat ga je er dan mee doen? Nou, ik kan er wel iemand mee slaan. Dat is waar. Ja. Maar dat is om te? Lopen. Nou moet je eens even vertellen. Je krijgt namelijk les als je met een stok wil werken. Ja. En welk cijfer had je de laatste keer? Op mijn rapport? Op je rapport. Dat was het eerste rapport hoor. Namelijk. Ja. Niet schrikken jongens, een 9. Een 9. Voor de eerste keer hoor. Kijk, dat is, en hoe heet het vak? Stok? Stoklopen. Stoklopen. Ik vind het een heel bijzonder iemand. Ik wil een keitapplaus voor deze kanje. Oké, hoor. Hé, de derde ronde is... Weet meneer Cactus wel de derde ronde is? Gevaar jongens, gevaar. Wat is gevaar? Als je gevaar dreigt moet je in paniek raken, moet je zeker niet gaan peeuwen. Oh, als een gevaar dreigt, blijf je altijd... Bloedig. Bloedig. Ik weet niet, jij bent een hek met scherpe punten. Ik weet niet. Dat is zo'n eng hek met punten omhoog. En kijk, punten. Scherpe punten. Punten. Nou jij. Dat doe je niet. Dit hek staat even stil. Punt uit. Punt. Juist. Mevrouw Stemmelt, u bent de spelende vrouw. Ja, dat is goed. Ja. Oké, prima. Wow. En meneer Cactus is de boze buurman van de spelende vrouw. Dag boze buurman. Hou op, ik heb een hekel aan kinderen. Goed. Dan komt hier het gevaar. De spelende vrouw speelt in haar tuin met de bal. Ja. De boze buurman staat in de tuin daarnaast. Gewoon in zijn tuin. Poef. Oeps. Hé, hey, er gaat een bal. Hé, hey, ja, die is van mij. Ligt nou in mijn tuin, dus het is mijn bal. Ga maar gauw weg. Boeps. Au. Zo, ik heb een hekel aan kinderen. Weet je wat ik doe? Ik zet gewoon een hek neer. Zo, even het hek pakken. Zet ik hier. Zo, even het hek in de grond slaan. Twee. Hop, zo. Kijk, scherpe punten, nou kan er niemand meer in. Dan ga ik lekker binnen zitten, want ik heb een hekel aan om in de tuin te staan. De spelende vrouw is op zoek naar haar bal. Oh, daar ligt mijn bal. Hé. Hé. Er staat een hek. Punten. Met hele enge punten. Oh, maar dat geeft niet, daar klim ik gewoon overheen. De spelende vrouw probeert over het hek heen te klimmen, maar dan opeens glijdt ze uit! Punten! Een punt!
punt is dwars door haar lichaam heen gegaan. En ze ligt op de grond in haar eigen tuintje. Dood! Spelende vrouw, wat heb je nou geleerd? Ik heb geleerd dat ik nooit over een hek met scherpe punten moet klimmen, want dat is levensgevaarlijk. Is dat goed? Ja! Nieuwsflits! Oh jee, deze livezender wordt opeens onderbroken en een extra knipknap op nieuwsflits. Boing! Nieuwsflits! Flits! Vorige week werd in Amsterdam een meisje doodgereden. Ze stond met haar vader te wachten tot het voetgangerslicht op groen sprong. En ze werd door een auto overreden die zomaar door het rode stoplicht reed. We zullen de politie in Amsterdam eens even opbellen. Tring! Tring! Klik! Hallo, met mevrouw Stemband. Zeg meneer de agent, gebeurt dat nou vaak dat mensen door het stoplicht rijden? Oh, mevrouw Stemband, ik weet me totaal geen raad meer. Iedereen rijdt door rood. Ja, wat moeten we daar nou nog aan doen? Nou, ik vind dit nieuws verdient namelijk een... Stom! En de stom wordt deze week uitgedeeld door... Eldridge! Ah! Kijk maar voor Eldridge, daar komt hij. Ja! Dag Eldridge. Eldridge, aan wie ga je de stomp uitdelen? Een automobiliste. Waarom? Omdat ze zijn egoïsten, want ze rijden gewoon door het rode licht heen. Het zijn egoïsten. Er is laatst iemand doodgereden. Ja. Dat vind ik zo vervelend, hè. Zo'n automobilist zit in een auto... Ja. Dus ik wou maar dat dus een voetganger een automobilist kon doodrijden. Hey? Ja, dat kan niet. Dat kan niet, hè? Nee. Daarom is het zo'n heerlijk. Waarom ga jij die stomp uitdelen? Want jij zit namelijk op een school, hè? Hoe heet die school? Marlijn. Ja, dat is een hele goede school. Maar aan welke weg staat die? Nassaukade. Nassaukade is een hele drukke. En wat is er nou laatst gebeurd? Er is een jongen van onze school aangereden. Wat gebeurde er namelijk precies? Nou, ze waren aan het oversteken. Ja. En toen reed een auto door en toen werd hij aangereden. Ja. Had hij zijn been gebroken. Stopte die automobilist? Eventjes. Maar eventjes. Toen reed hij weer door. Nou, moet je je voorstellen, daar rijdt zo'n automobilist door. Ja. Nou, zijn dat volwassen mensen. Waarom doen volwassen mensen dat nou? Nou, moet je niet aan mij vragen. Nee, want jij bent een kind, hè? Ja. Volgens mij omdat ze egoïsten zijn. Volgens denk mij je ook niet? Ja. Oké, we zullen ze even stomp geven. Een harde of een zachte stomp? Harder. Keihard, hè? Keihard. Daar gaan we. Dit is een... kussen! En dat zijn nu alle automobilisten! Die door het rood heen rijden. Daar gaan we. 1, 2, 3. En au, zegt u. En au, zeggen al die automobilisten. Wat verdienen ze? Die egoïsten in die auto's. En Zo. Ik wil een keihard applaus voor deze kanje! De ronde is. Ik weet niet dat Wim de Kaksveld de vierde ronde is. Fantasie. Getverderrie in mijn oor, zeg. Fantasie. Getverderrie in mijn oor, zeg. Ja, fantasie. Welke school heeft de meeste fantasie? Welke school kan het beste uit zijn duim zuigen? Vandaag hebben we Lisette, Mariska en Patricia van de Polster uit Arnhem. Oké. Grote uit jullie duimzuigers. Zijn jullie klaar? Ja. Zo, dat is goed zeg. De jury klaar? Klaar! Wie zit die van de zit? Hier volgt het verhaal. Otto... Ik weet al iets. Nou, ga je gang dan. Nou, dan ben ik benieuwd. Zo? Otto Onzin heeft boodschap gedaan voor 500 gulden. En dan gaat hij terug met zijn auto. En dan rijdt hij over de weg. En dan hoort hij steeds, ik weet niet. Dan ziet hij, ik weet niet. En mevrouw Stemband. Huh? Die zit ook in de auto. En dan zegt hij van, we gaan jullie naartoe. En toen zei hij van, ja, we gaan naar de studio. Zei hij van, mag ik mee? En toen zei hij van, ja. En dan ging hij ook naar de uitzending. Oh, uitzending. Nou, uitzending. Studio. Goed, de volgende. Want we moeten met z'n drieën doen, hè? Ja? En toen ging hij naar de... ging die gereedschap halen, want zijn auto was kapot. Toen kwam die een mannetje tegen. What? En die moest gereedschap halen, want dat was de monteur. En die ging dan op een wolkje gereedschap halen. En toen kwam hij terug en toen zat hij helemaal vol, had hij heel veel gereedschap. Heel veel gereedschap. En toen, oh jee. En toen hij thuis kwam, dan zag hij allemaal katjes. Ja? Kwartjes? En dan deed hij er één weg en dan kwam er steeds één bij. Er kwam steeds meer kwartjes bij. Nou, waar kwam dat nou van? Maar gaan ze even verder. Ja. Hoe komt dat nou? Dat kwam dat er een heks over zijn huis cirkelde. En toen gingen s'avonds de katjes weg en toen kwamen er allemaal honden. Ja? En er waren er 4000, maar die gingen maar niet weg. En toen gingen die weg, toen kwamen er steeds andere dieren. Andere dieren? Wat voor dieren waren dat?
Dat waren konijntjes en die gingen aan alle meubels knabbelen. En toen gingen die weer weg. Ja? En toen kwamen de olifanten. En die blaasde heel hard en toen ging de heks weg. En toen ging de heks weg, die blies die heks weg. Waar ging die heks naartoe? Die viel in het... water. In het water. En wat gebeurde er in het water? Nou, en toen was die... Ja? Ja, toen was hij weg. Ik vond het even spannend, zegt de punten van de jury. De jury geeft voor de fantasie een 10. 10. Ja. En voor de samenwerking een 9,5. Ja. Dat is... Dit is de eerste plaats. Ja. Jongens, de prik van de cactus, de prik van de cactus gaat deze week naar Annelies Vlier. Zij is 10 jaar. En meneer Cactus wil af en toe een hele goede tekening waarderen. En die Annelies die heeft een tekening gemaakt. Moet je even kijken. Even kijken. Zie je? Jullie krijgen hem direct te zien. Wacht maar. Ja. Zie je? Kijk, Annelies. Als je zulke tekening maakt op 10-jarige leeftijd al, dan ben je een cactus jou super eigenwijs. Hallo! Jongens, hallo. Met de prik van de cactus. Kom met de vingers omhoog. Ja, daar komt hij. En in die camera, hè, daar komt hij. Want ik cactus, cactus, cactus. De zesde ronde is. Ik weet niet. Nee, ben ik eigenlijk zelf. De zesde ronde is. Iemand uit Zeg eens aan. Koos Dobbelsteen. Nee, dat hebben we gehad. Ja, het is iemand uit Zeg eens aan. Ja. Koos Dobbelsteen. Nee, het is nou. Wacht, jullie hebben het toch zelf om gevraagd? Koos Dobbelsteen. Nee, geen twijfel mogelijk. Maak de ring vrij voor. Ja! Sjoukje, daar komt hij hoor. Met z'n allen, Sjoukje, ben je klaar? Wat? Sjoukje! Ja! Dan komt hier de eerste vraag van Brenda. Daar komt Brenda. Brenda? Ja. Hallo. Hallo. Heeft u wel eens op tv de grote meneer Cactus Show gezien? Kijk. Nu voor het eerst. Erg, hè? Maar dit komt omdat mijn kinderen al heel groot zijn. En dan kijk ik er natuurlijk niet naar als ik zulke kleine kindjes had als jij zou ook kijken. Vraag eens hoe groot de kinderen zijn. Hoe groot zijn de kinderen? Heel groot. De ene is al 27 en die doet hier mee, want die werkt hier. Oh, kan die even komen? Ook. Meteen even. Die van 27. Die staat daar. Die staat hier bovenop, ja. Kom direct even naar beneden, ja. Ja. Die is er en dan is er een van 23, een van 22 en een klein meisje van 16. Zo. Maar jij bent al de kleinst. Zoveel kinderen. Benedette. Goed hoor. Benedette. Speelt u ook andere rollen in andere films? Nee, ik speel niet in films, maar wel 's avonds in het theater. Dus als ik Zeg eens A heb gedaan... Mooi. Dit is mijn oudste zoon. Dus oudste zoon. Mooi, hè? Wat een knapperd, hè? Groot, hè? Is die al getrouwd? Nee, maar nee. Hij heeft een hele lieve vriendin. Oh, heel lang. Dus dat is jammer, hè, dames? Dus ja, hij is verkocht al. Ja, hij is verkocht. Verkocht en vergeven. Blijf er maar even bij zitten. Ja, is goed. Claudia wil ik even hebben. Kan Claudia even komen? Direct moet je doen. Claudia. Wie vindt u het leuk, zou zeggen ze? Oh, ik moet altijd ontzettend om Carrie lachen, want die vind ik altijd zo ontzettend leuk. Carrie is dus, mevrouw... Dobbelsteen! Dobbelsteen! Ja. Even, die komt namelijk, denk ik, volgende week hier zo. Oh. Geen piet. Bart, ik wil Bart eens even horen. Dat is ook een goede vraag. Wil je kijken wat een bink heeft? Oh. Hallo, Bart. Heeft u ook voor dokter gestudeerd? Nee, ik heb alleen maar voor actrice gestudeerd, toneelspeelster. En dus kan ik net doen alsof ik een dokter ben, omdat ik geleerd heb hoe ik dat misschien een beetje doen moet op een school, op de toneelschool. Fantasie. Dat is wel knap, ja, hè? Fantasie. Ja. Dus doe ik alsof ik een dokter ben, maar ik ben het niet echt, hoor. Hé, valt ze nou mee in het echt, als je er zo van dichtbij ziet? Nee, een beetje anders. Beetje anders? Wat is er anders? Wat, ja. Een beetje spissige neus. Een beetje... Oh, ik ben ook een heks.
Dat is gelijk niet op niks, hè? Nee. Nee, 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 hè? Ja. Hé, hey, Ilja, wil ik eens even horen? Ilja. Goeie horen. Ah. Hallo, Mickey Mouse. Raakt u het echt ook zo vaak uw autosleuteltjes kwijt? Ja, altijd. Ik ben, vraag me aan, ja, aan altijd, Edo. Altijd. Ik ben altijd mijn auto. En iedereen heeft het gedaan, maar ik ben het gewoon zelf geweest. Oh. Goed, hey. Ik wil eigenlijk... Nou, is het, jij moet de stemband gaan duwen, hè? Ja, ik moet dus duwen. Ga jij even duwen. Ga gaat weer aan zijn werk. Ik wil namelijk... ja, we zijn klaar. Iedereen zit te wachten. Zie die handen al? Zie die handen al? Natuurlijk. Deze gast is niet alleen om aan te vragen, maar ook om aan te... Maak zelfs je maar aan! Ja! Voorzichtig, voorzichtig! Oh, lekker zo! En stuur ook nog je favoriete stemband in. Dus ja, die stembanden, er zijn al bussen met kaarten binnengekomen. Maar blijf insturen. Postbus 3333. Oké, daar gaan we. Alles samen.